Je hebt 1 partner en daar ga je mee trouwen. Dat beeld bestaat heel sterk in het dorp waar ik vandaan kom. Ik voelde die verwachting en ben ervan weggegaan. Ik heb een keer een vriendje verzonnen, zodat ze het niet meer zouden vragen. Marcel staat om de hoek te wachten met de auto, zei ik. Maar hij bestond helemaal niet. Oh, zeiden ze. Wat doet Marcel dan? Hij is accountant bij de muziekschool waar ik werk. Ik wilde aan de verwachtingen voldoen om er vanaf te zijn. En mijn oma, die zag het gebeuren. En ik zag haar kijken. Wie is die Marcel dan? Maar ze zei niks, omdat het mijn tante was die het vroeg. Het jaar daarna vroegen ze weer: hoe is het met Marcel? Waarop ik zei: hij bestaat helemaal niet. Mijn tante heeft nooit meer naar Marcel gevraagd. Mijn zussen wel. Die vroegen steeds: heb je Marcel al gevonden? Want Marcel werd synoniem voor een partner. Nou, hoe gaat het met jullie? Ja, goed. Ja? Hoe kan de Babelgroep op de schouders van reus Shakespeare boven zichzelf uitstijgen? Ik draai het om. Ik vind dat Shakespeare, dankzij jullie, dat Shakespeare boven zichzelf uitstijgt. Want doordat wij ook in de voorstelling van Shakespeare persoonlijke verhalen vertellen, of jullie, vind ik dat Shakespeare boven zichzelf uitstijgt. Namelijk, door jullie persoonlijke verhalen maken jullie ook duidelijk dat het om de thema's van Shakespeare gaat. Ja, hoe ver die eigenlijk wat dat betreft best wel eens een tijd ver vooruit was. En als ik naar mijn eigen rol bijvoorbeeld kijk, daar werden ook teksten in gebruikt die normaal gesproken niet in die tijd... Bijvoorbeeld inderdaad de betekenis dat je dus mag zondigen en dat er geen absoluut goed of absoluut fout bestaat, vond ik wel, Ja, inderdaad. Ook daarin is die heel modern. Ja. Iemand anders? Toch wel laten zien dat het ook anders kan. Dat je wel mag beoordelen, maar wel op een goede manier. Als iemand je leuk vindt, ja, dan maakt het niet uit wat voor achtergrond je hebt. Of je nou wel of niet een beperking hebt of wat dan ook. En ja, gewoon dat je gewoon voor elkaar moet gaan. En lukt jou dat? Nu wel, ja. Ja? Ja. Huizen even hoog in de macht en stand. In mooi Verona, wat is stuk gebruind. Zijn oude pracht tot nieuwe strijd ontbrandt. Een burgerbloed door burgerhand gepluimd. Een oude landen van die harte sproot. Een lieve paar door glimming losgemerkt. Wie dan is je bekende ramschauke dood. De touwgie van die oude proppenwerk. Het toneel van bittere liefde nooit. De harte ouders in te laat berouwen. Verzoening vloeien uit kinderdood. Zul gij hier zeetaal u aanschouwen. Je hebt al tientallen jaren oorlog. En niemand weet meer waarom. De kapladies, de
de matta kiest. The beat.